Wij hebben gehoord op Alwemaaien vieren wij het verhuizen van de boerenarbeiders destijds. En niet alleen de boerenarbeiders, maar ook de faam die bij de boeren in huis is, die gaan vaak verhuizen. Want ze kregen op Alwemaaien een contract voor een jaar. En na dat jaar, ja, dan moesten ze of bij een andere boer zitten, of ze moesten een nieuw contract geven. Maar meestal gingen ze naar een andere boer, omdat ze het wat beter kregen, qua misschien vrije dagen, of misschien wat kwatter werken, of misschien wat meer centjes. En ja, dat is tot, ik denk 1800 weer na 1900, toen is het ongeveer overgegaan, toen gingen we het niet meer. Ze verhuizen alles op mijn hindere mijn, of op kroon, platte kroon. En dat wie men krijgt hoeveel huisrijen had ze gingen. En als ze dan klaar waren met verhuizen, zei maar, ze moesten eerst alles opruimen in het huis. Dan namen ze alleen maar wat ze gebruiken konden in het nieuwe huisje. En het oorspul wat overtollig was, dat verkochten ze. En zo is eigenlijk oude maaien altijd vroeger vierd. Ik ben er vaak trouwerijen op in die tijd, alwe, tolwe, trekje, maaien. Je ziet nou bijna dagelijks in de krant van mensen die een huwelijksjubileum hebben. Er staat heel vaak bij alwe, tolwe of trekje, maaien. En wij doen hier een sketsje hoe de verhuizing gaat. Ze hebben een beetje ruzie, want ja, die gaat net altijd van een lijn dakje natuurlijk. Dus dan maak je een beetje ruzie en dan kennen mensen dat allemaal schouwen hoe het vroeger ging.